Nathalie, vrouwen worden vaak benadeeld als het over het pensioen gaat. Hoe komt dat eigenlijk? Wel, je ziet vaak dat koppels samen keuzes maken. Men gaat ook de zorg ook voor kinderen bijvoorbeeld, ook voor het huishouden, men gaat taken gaan verdelen. En heel vaak zie je ook dat vrouwen die taken opnemen. Maar dat is niet zo neutraal, dat kan heel veel gevolgen hebben naar pensioen toe. En dan schrikken vrouwen vaak heel sterk wanneer ze op een bepaald ogenblik hun pensioen zien. En zeggen van waarom heb ik zoveel minder? Ik heb wel zoveel inspanningen ook gedaan samen voor mijn gezin. En het wordt eigenlijk veel straffer wanneer koppels uit elkaar gaan en vrouwen er vaak alleen komen voor te staan met kinderen, weer fulltime gaan werken. En je ziet dan achteraf dat na al die jaren ze eigenlijk soms te weinig jaren hebben opgebouwd om te kunnen aan een minimumpensioen te krijgen of een heel laag pensioen hebben. En wij vinden dat ongelooflijk onrechtvaardig. En wij vinden ook dat de jaren in een huwelijk waar partners, mensen keuzes maken in het gezin, dat eigenlijk ook alles wat te maken heeft met pensioen in die periode zou moeten kunnen gedeeld worden met elkaar. En dat betekent ook, dat is eerlijk, dat is rechtvaardig. En dat zorgt er ook voor dat wanneer vrouwen in een echt kwetsbare positie komen te staan, ze ook wel dat eerlijk pensioen wat ze verdienen ook effectief ook krijgen. Ja. En hoe gaan jullie dat dan technisch aanpakken? Wel, we willen eigenlijk de jaren die men samen opbouwt, als ik het zo mag zeggen, nee, de jaren dat men getrouwd is, en voor sommigen is dat ook heel lang, wanneer op het ogenblik men met pensioen gaat. Nu spreekt men vaak van een gezinspensioen en dan is er misschien ook een kleiner pensioen voor de vrouw. Dat willen we eigenlijk gelijk gaan verdelen onder elkaar die jaren, waardoor dat man en vrouw een stuk ook een gelijklopend pensioen hebben, zeker ook voor die jaren. En dat gaat niet alleen over het pensioen zelf, maar als bijvoorbeeld een van beiden een groepsverzekering heeft of ook nog andere pensioenstelsels, dan gaan we die ook eigenlijk gelijk eerlijk gaan verdelen tussen beide partners. Hoe zit het eigenlijk met vrouwen die meewerken met hun man, maar misschien niet zo officieel? Worden die verloond? Wel, sinds 2005 is het zo dat die vrouwen effectief ook pensioenbijdragen hebben en ook hun eigen pensioen kunnen opbouwen. Wat denk ik een heel goede zaak is. Maar in de wet van 2005 stond zo'n voorwaarde dat die vrouwen, en dat gaat over een paar tienduizenden, en dat gaat over een 6000-tal in West-Vlaanderen bijvoorbeeld, waar vrouwen 30 jaar moeten bijdragen om te kunnen een eigen pensioen opbouwen. En dus eigenlijk zijn heel veel vrouwen die dat niet kunnen doen sinds 2005 en die nu 60, 65 jaar zijn en die hebben die jaren niet opgebouwd. En dat is een heel grote onrechtvaardigheid. En we hebben in 2006 een wetsvoorstel ingediend. Dat heeft 15 jaar in de Kamer gelegen en gelukkig in 2021 hebben we dat gestemd kunnen krijgen, waardoor die vrouwen die toch niet die 30 jaar kunnen opbouwen, toch voor het deel dat ze opgebouwd hebben, dat kan 10, dat kan 20 jaar zijn, toch een pensioenopbouw hebben. En voor velen onder hen betekent dat toch al snel een paar €100 meer pensioen, wat eigenlijk wel dubbel en dik verdiend is voor hen.